Want het is een rotzooi hier. Hallo vrolijke vrienden, leuk dat jullie kijken naar een nieuwe video op mijn kanaal. Mijn naam is Peter en ten eerste wil ik jullie een vrolijk paas wensen. En ten tweede, welkom bij mijn YouTube video. Wat zaken ze? YouTube video, Peter, heb je tijd te veel? Ja, nou, dat niet. Maar, ik heb wel de komende weekenden vrij. Dus dan heb ik genoeg tijd om YouTube video's op te nemen. Deze video staat vandaag in het teken van Pasen. Hoe kan het ook anders? Wat gaan wij doen? Nou, misschien had je zelf geen zin om eieren te gaan verven. Misschien vond je te veel rommel. Misschien was het overal al uitverkocht. Want ik heb namelijk ook 7 winkels moeten bezoeken om eierverf te krijgen. Dan is het goed om naar deze video te kijken. Want ik ga vandaag eieren verven zonder dat jij de rotzooi thuis hebt. Ja, dan zou ik wel weer de rotzooi thuis hebben. Vroeger deed ik altijd met mijn moeder eieren verven. Dat was altijd super leuk, gezellig, maar dat gaf heel wat rotzooi. En dat is al jaren geleden. Toen dacht ik op een gegeven moment van, nou, ik ga ook weer eens eieren verven. Dat is zo lang geleden. Hier zit ik dan met mijn eierverf. Ik kom dus weer op een idee om iets te gaan doen. Een dag voor Pasen. Dus dan kun je begrijpen, dan is alles gewoon uitverkocht. En dan zit ik al mijn vrienden te bellen in de omgeving van, kijk eens in die winkel, kijk eens in die winkel. Nou, uiteindelijk heeft mijn schoonzusje deze gevonden in een winkel. Laten we beginnen. We gaan eieren verven. Zonder dat het rotzooi bij jullie thuis geeft. Nou, ben je blij, moeders? Bedank me later. Oké. Wat zit er in het doosje? In het doosje zit eierverf. Ik kan nog niet zien welke kleuren dit zijn, want het zijn allemaal... Oh, wacht. Als ik het in het licht hou. Roze, oranje, geel. Wat zou... Oh, dit is groen. Oké. Zakjes. Waarvoor heb ik zakjes nodig? Nou gaan we toch maar even de gebruiksaanwijzing erbij pakken. Polsmalakla. Kol. Novabea, Pepario, Volka, Slumlarana. Nou, nee, dat is Russisch, dat lukt me niet. Eens even kijken, dat heeft u nodig. Ondergrond uit krantenpapier. Een grote ketel. Ik denk dat dit al een beetje begint mis te gaan in de eerste minuten. Nee. Oh mijn god, even snel verder lezen hoor. Een schaar, eetlepel, 12 bruine of witte eieren. Nou, ik heb een aantal eieren. De rest van de eieren die is kapot gegaan tijdens het koken. Die kan ik niet meer verven. Die ga ik zo meteen lekker opeten. Breng het water aan de kook. Daarna 8 minuten al kokend verder gaan met verven. Nee, ik had de eieren moeten koken met het verf. Oi, waarom heb ik... Nee, dat is gaaf. Dat heb ik nog nooit gedaan. Sinds wanneer is dit dan? Nee, dat kan ik me niet herinneren dat mijn moeder dat ooit heeft gedaan. Of ze heeft het al die jaren misgedaan, maar wij deden dat gewoon water in een potje en dan deden we die eieren in. Dat ga ik dus nu ook proberen te doen. Goed, weggebruiksaanwijzing. Kijk. Let op, die zakjes die ga ik hierin doen. Oh, ik ga me weer wat uitproberen. Ja. Zo, perfect. Oké, nou, dan ga ik hier warm water in schudden. Oi. Ik ga... Oké. Ik heb zo'n slechte motorica, echt. Het is gewoon niet te doen. Geef mij geen handarbeid. Oh, ik ben helemaal nat. God, ik had echt een eigen do-it-yourself kanaal moeten hebben. Dat zou helemaal mis zijn gegaan. Nou, dan doe ik die eitjes hier erin. 1 eitje, 2 eitjes. Dit is groen. Oké, het zit... Ja, daar gaat het. Goed, oeh. Ai. Of dat nou zo mooi uitziet. Eens even roeren. Volgens mij pakt het helemaal niet. Nee! Oi. Oké, dit gaat weer helemaal mee. Oh, ik heb een groene tafel! Oh mijn god. Waarom ben je zo dom? Nee.
Oh, die tafel, het is echt niet gezond hoor. Zo, waarom doe ik dat ook niet eerder? Nou ja. Dan gaan we naar de volgende kleur. Ik zou graag toch wel geel willen. Alhoewel, ik weet dat deze kleur nooit zo heel goed pakt. Het is gewoon te licht. Ik denk dat dit echt prachtpraatjes gaan worden als ik dat zo zie. Wat een goedkope troep. Dan kunnen we het zakje eruit gaan pakken, maar dan moet eerst een clipje omheen. Nee, serieus, hier zit ook een gaatje in. Oh mijn god, wat een goedkope rot. Weten jullie trouwens wat Pasen is? Ik zal het eventjes uitleggen via Google, want ik weet het wel, serieus. Pasen is een belangrijk christelijk feest en wordt dan gevierd dat Jezus uit zijn dood opstond. Doe ik ook later. Joe, daar ben ik weer. Op Goede Vrijdag stierf Jezus aan het kruis. Na 3 dagen stond hij op uit de dood. Verder wordt Pasen ook gezien als een lentefeest. De lente breekt aan en de tijd van schaarste van landbouw door de winter is voorbij. Nou, hebben jullie nog wat educatiefs geleerd op mijn kanaal, hè? Even kijken, dan gaan we de volgende. Goed, zo, paars erin. Prachtig. Rood. We gaan eens even kijken of deze het wel doet. Yes, deze is wel heel. Mooi. Kijk eens aan. Haha, deze is ook heel. Prachtig. Paars. Kijk eens als ik dat in het licht zo hou. Nou, deze zijn aan het kleuren. En eens even kijken hoe dat met die groene hier ervoor staat. Oh, wauw mensen. Wauw, die is zo mooi gekleurd. Kijk nou eens hier. Oh, wie, ik denk dat je meteen ziek bent als je deze gaat eten. Ik hoop dat hij nog een beetje groener gaat worden. We wachten gewoon op hem. Ik ga ondertussen even opruimen, want dit moet toch eventjes inweken. Isa, oh mijn god, wat een rotzooi. Die zakjes die gaan kapot en weet ik wat allemaal. Ik heb mijn hele tafel gewoon groen. Volgens mij heb ik groep 4 overgeslagen als ik zo zie hoe ik doe knutselen. Zo, we gaan eens even kijken wat het is geworden. Laten we beginnen met het groene eitje. Oh, wauw. Hij is echt niet beter geworden. Dit is het groene eitje geworden. Nou, het gele eitje is niet eens geel. Het rode eitje. Het rode eitje, daar komt ie. Dit is het rode eitje. Nou, volgens mij is die nog best goed gelukt. Althans, met een rode glans. Zo. Oh, hier zit er nog één in. Echt. Ouders, als jullie kijken, ben maar blij dat ik dit thuis doe en jullie kinderen niet. Of misschien wel, naar dit idee, of misschien toch al gedaan. Dan weten jullie nu hoe ik mij voel. Want het is een rotzooi hier. Nee, Peter, dit heb je niet gedaan. Dit heb je niet gedaan. Dit is niet, mensen, nee. Ik zweer het je, dit is niet gespeeld. Dit is niet voor de views. Maar echt, welkom in mijn onhandige leven. Ik ben paars. Mijn shirt is paars. De tafel is paars. God, snappen jullie nu waarom ik tijd te veel moet hebben om een YouTube video op te nemen? We gaan kijken naar het laatste paarse eitje. Oh, kijk eens als die opgedroogd zijn. Hey. Dit zijn ze als ze opgedroogd zijn. Nou, ik mag niet klagen. Ik vind toch dat we het goed hebben gedaan en dat ze mooi bijgekleurd zijn. We hadden ze misschien moeten meekoken. Maar voor nu ga ik opruimen. Oh mijn god, echt. Hoe kun je zo zijn? Gaan jullie dit thuis ook proberen? Dan zeg ik één ding. Doe het meteen in zo'n dingetjes, in zo'n bekertjes en niet in de plastic zakjes, want die zijn echt alles behalve stevig. Maar goed, dit was de video. Bedankt voor het kijken. Ik ga opruimen. Vergeet je vooral niet te abonneren, een duimpje omhoog te doen, een reactie achter te laten, want anders wordt het nooit meer met mijn kanaal. En dan zie ik jullie volgende week weer. Doei!
Oi, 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 oi. Oh, dit moet mijn moeder zien. Echt, dit krijg ik toch nooit meer schoon.